de chevala, heet kallig, hola boeien, de chevoeien hebben vallen. Heet kallig, rede kallig, heet kallig, de chevala, heet kallig, hola boeien, de chevoeien hebben vallen. Rede kallig, en kallig, die kallig ballen, en kallig, gezicht, die kallig, erg, de chegalig hebben vallen. Rede kallig, en kallig, die kallig ballen, en kallig, gezicht, die kallig, erg, de chegalig hebben vallen. Heet kallig, rede kallig, heet kallig, de chevala, heet kallig, hola boeien. Boeien hebben vallen, heet kallig, rede kallig, heet kallig, de cheval, kallig, hola boeien, de chevoeien hebben vallen. Rede kallig en boeien, de chegalige, wij gulam, node kallige, je kuruk, beter de en kuri vallen. Rede kallig en boeien, de chegalige, wij gulam, node kallige, je kuruk, beter de en kuri vallen. Heet kallig, rede kallig, heet kallig, de cheval, heet kallig, hola boeien, de chevoeien hebben vallen. Heet kallig, rede kallig, heet kallig, de cheval, heet kallig, hola boeien, de chevoeien hebben vallen. Rede kallig, en kallig, die palen, ballen,